Martin, hoe is het, jongen? Ja, goed. 2 dagen hebben we hard gewerkt eraan en redelijk kunnen slapen. Ook kan je het niet zien aan mij, maar redelijk kunnen slapen. En we hebben een hele stad weer opgebouwd binnen 2 dagen. Echt ongelooflijk. Die mensen. Ik heb net een klein rondje gelopen. Het is echt wel weer heel anders dan vorig jaar. Je bent natuurlijk om te beginnen verhuisd. Ja. Maar kan je heel kort samenvatten wat er nu anders is? Want je bent ook nog een slag gedraaid, volgens mij. Ja. Nou, de bedoeling was dat we hebben nu 3 jaar met alle tevredenheid daar gezeten. Alleen, ja, het had te weinig sfeer. En als je nou om je heen kijkt, je ziet overal bomen, bossen, et cetera. Er zijn heel veel intieme hoekjes. Dus dan krijg je echt een festivalgevoel dat je zegt van oké, wauw, hey, wat is daar? Ontdekken. Dus dat is het idee achter dit festival en we zijn 2 terreinen verder gegaan, ja. Klopt. Ja, kijk, tenten, podia, dat is altijd anders. Sommige dingen komen ook terug, zoals de kratten, die zijn nu bij de ingang. De 3200 Heineken kratjes. Ja, die staan lekker opgeslagen. Ja. Ik drink me heel jaar helemaal lam. om dat voor elkaar te krijgen. Maar de artiesten, zo, want ik zag nu, dat hoorde ik net, daar liep ik net heen. Je hebt ook een podium, dat is voor de wat hardere stijl, maar dat is ook echt achterin helemaal. Ja. Die hebben we lekker weggeduwd voor de mensen dat ze hun eigen ding kunnen doen. Die kunnen helemaal uit de plaats. Dat is hakken en zagen. Ja, ja. Ik heb ook allemaal voor de bouwvakken staan. Hè. We hebben dus een area met hardstyle. Zondag is dat 90's met allerlei bekende artiesten van toen. Dan hebben we hier, zoals je kijkt, dit wordt de mainstage met de toppetjes van de Nederlandse en buitenlandse genre. Jay Hardway tot aan Busy. Snollebollekus, noem maar op, zo gek mogelijk. Van alles en nog wat. Van alles nog. 2 dagen lang hier zo. Dan hebben we heel veel kleine areas. Plekken waar je muziek kan horen, dat kan een karaoke show zijn in een douche. Oh ja. Je wil niet weten, neem je badmuts mee. We hebben ook allemaal kleine areas waar wagentjes staan te draaien met muziek. Dan hebben we een hele grote achterin, dat kan je nu niet zien, misschien dat je dadelijk via de fotootjes nog kan zien. Dat is helemaal achterin, dat is tussen heel veel grote bergen, wordt een bouwplaats. Ja, luister goed, een hele bouwplaats wordt daar neergezet met allerlei bouwmaterialen en daar wordt vette deep house en techno gedraaid. Okay. Geniaal. Artiesten uit het buitenland, Italiaans, Spaans, etc. worden allemaal ingevlogen. Ik wil niet weten wat voor hotels ze willen hebben, bla bla bla. Hebben we genoeg hotels in Middelburg? Nou, ik denk het niet vandaag. Ik denk van weekend dat het een beetje druk, prop is. En dan hebben we het allerliefste met mijn kindje eigenlijk. We zijn de laatste maanden bezig geweest om Theatro te creëren. En Theatro is een cacophonie van muziek. Om het uur een andere stijl muziek. De ene, als je van hardstyle houdt, een uurtje hardstyle. Als je van smartlappen houdt, een uurtje smartlappen, dat gaat heel de tijd door. 30.000 kilo met confetti wordt erin gegooid. Hup, rammen, rammen, rammen. We hebben heel veel straatartiesten, theaterartiesten, mannetje of 40, die daar helemaal uit de plaat gaan. We hebben bruiden met dierenmaskers op, we hebben travestieten, noem het allemaal. Je hebt van alles en nog wat. En je hebt ook weer net als vorig jaar de Free Friday, dus daar kan iedereen gratis naartoe. Ook kinderen toch? Ja. Dat kinderen die mogen allemaal onder begeleiding van de ouders komen. En er zijn dan 2 stages open met een paar leuke artiesten voor die dag erbij. Supergaande hebben we er staan, Biggie hebben we staan. Heel veel mensen die upcoming zijn. En dat kan ook andere soort muziek zijn. Dus bijvoorbeeld akoestische muziek hier. Ja. En de stad daar, heb je daar ook weer wat kleins, de kleine parade? Nou, dat is ook weer niet meer zo klein. Oh nee, groeit het? Het begint om 2:30 en dan hebben we al de mensen die dan, net zoals vroeger de circus was met de parade, dat ze door de stad heen gaan, hebben wij dat nou zaterdag. En dat is heel leuk om te zien, want we hebben heel veel gekke dingen staan. Onder andere een hele grote boot met... ik zeg het maar weer, travestieten. Travestieten overal. Maar ook heel veel leuke mensen, Chinezen met van die draken, van die maskers, steltlopen, straatjaten. Het is zo gek als je me kan opnoemen. Dat zie je tussen 2:30 en 4:30 in de binnenstad in Middelburg. En dat is ook allemaal weer gratis. Oké, en daarna kan iedereen gewoon hier naartoe. Want dat is ook nog belangrijk. Maar natuurlijk, zijn er nog kaarten? Er zijn nog steeds kaarten, maar ik zeg het elk jaar. En dit jaar is wel heel erg nijpend. Het gaat wel heel erg hard. Dat heeft ermee te maken omdat het waarschijnlijk de afgelopen vorig jaar een hele goede editie is geweest. Een jaar ervoor natuurlijk ook, anders blijft het niet komen. Wordt elk jaar drukker en ik merk wel dat er een soort hype omheen is gekomen. Dus er is nou in één keer ook een run op de zondagkaarten. Oké. Maar eigenlijk vind ik altijd zondag altijd een leukere relaxer, want dan loopt alles, gaat alles lekker. We hebben trouwens waanzinnige foodtrucks, hebben we hier ook heel veel staan. Dat moet ik niet vergeten. Lekker eten, lekker drinken, lekker chillen. Het weer is volgens mij ook nog prima deze... Ja, het geeft alleen morgens een beetje buitje af. En dat is om de boel even af te blussen hier zo. En dan, ja, het is wel droog hè, het terrein.
Het is heel droog te ruiken. Ja, maar dus om te hakken is dat goed. Ja, precies. En te zagen. En Maarten, dankjewel voor je toelichting en heel veel plezier. Ja, Edwin, en ik zie je graag terug voor een aftermovie. Dat is heel goed, voor een toertje. Okay. Heel goed, dankjewel.